Hallo verdrietige. Hoe vaak stoot ik mijn kop? Maar toch, ik ben tevreden met alles wat ik ben. Als je hoort wat het is, moet je kijken wie ik nog ben. Met de roep, zweet, met tranen. Zijn er ook vier mannen. En de roep, zweet, met tranen. Zijn vrienden, dat vinden, dat moet je zo. Ik heb het echt gezien.